Welkom bij een nieuwe vlog. Mijn naam is Michael Minnebo. Ik ben een journalist gespecialiseerd in popcultuur en ik ben ook een vlogger. En dit kanaal gaat over comics, strips en geeky zaken. En dit is een tekening van Merel Barends, een van de stripmakers in Nederland die ik al heel wat jaartjes ken. En ik vind deze wel heel tof. Een soort Medusa met allerlei slangen in haar haar. Ik vind deze heel tof. En waar staat die nou in, vraag je misschien af. Nou, dat is in dit magazine Monster Stripblad. Ooit uitgegeven door uitgeverij Scratch. Ik dacht, ik heb zin om wat monsters te bekijken en wat monstertekeningen om een beetje in de Halloween-sfeer te komen. Dat probeerde ik in ieder geval. Want dit jaar zit het er bij mij niet heel erg in, die Halloween-sfeer. En waarom weet ik eigenlijk niet, want ik hou erg van Halloween. En ik moet helaas zeggen dat door het lezen van Monster Magazine ook die Halloween-sfeer niet helemaal, nou, tot bloei is gekomen, laat ik het zo zeggen. Maar toch gaan we er even naar kijken, want het is wel een leuke eenmalige uitgave. Monster is een tijdschrift gemaakt door 10 tekenaars in de week van 8 tot 15 april in WG Kunst, dat is in Amsterdam. Monster is een stripstudio en expositie van al het werk dat gedurende deze week gemaakt werd. Dus ze hebben een week lang op het WG-terrein hebben ze gewerkt. Uitgegeven door Scratch. Met een subsidie van Amsterdam Fonds voor de Kunsten. En daar hebben ze stripjes gemaakt. En dat zijn dus deze stripmakers. Anna Stalinski, Merel Barends, Datsje, Sciatina en Jeroen Funke, René Windier en Wasco en Lee Shaver. Lee Shaver. Helene Gerrit en Tommy A. en Peter de Wit hebben daar mee gewerkt. Nou, de camera heeft er een beetje moeite mee om scherp te blijven. Dat is een beetje jammer. Maar ik wilde eigenlijk zonder licht draaien nog, zonder kunstlicht. Want dan hebben we geen reflectie op de pagina. Nou, dit is een mooie strip van Peter de Wit. Die zit erin. Dat vind ik wel een leuke. Er zit een monster in mij. Een gruwelijk beest dat zich steeds vaker roert. Een wezen vol agressie en haat. Natuurlijk probeer ik uit alle macht te onderdrukken, maar dat kost me steeds meer kracht, merk ik. Met de energie die ik verlies, voedt het monster zich gulzig. Het groeit en wacht op haar kans. Haar kans om mij definitief over te nemen en toe te slaan. Het mag niet zo ver komen. Niemand, zelfs ik niet, weet tot welke gruwelijkheden het beest bij mij in staat is. Nou ja, dan denk je, het zal toch wel verschrikkelijk zijn. Het zal wel een soort hulk zijn. Maar goed, uiteindelijk gebeurt dit. Kijk uit, trut. En dan komt het monster, manifesteert zich in haar. En dat ziet er dan zo uit. Ik vind het is heel wisselend. Heel wisselend magazine is het. Qua kwaliteit, vind ik. Dat is prima, want het zit natuurlijk verschillende makerswerken eraan. Ik zal een klein beetje een indruk geven. Dit is van Datsje. Die maakt op zich wel vreemd werk, zoals je ziet. Het magazine doet een beetje denken aan, nou, alsof een paar studenten een blad hebben gemaakt. En die vrijheid heeft het ook wel. Maar je moet er wel van houden, van die tekenstijlen, heb ik het idee. Het zal niet ieders kopje thee zijn, maar er zitten dus ook leuke dingen bij, zoals, wat ik heel grappig vind, is dat ze ook voorwerpen hebben beschilderd en die foto's zitten dan ook in het magazine. Zoals je kunt zien. Dus dat vind ik er leuk aan. En dit soort kleine dingen weer. Dit vond ik wel een mooi monster van Jeroen Funke. Dus volgens mij heeft hij dit. Nou, ik weet niet of dit nou uitgeknipt was of dat hij het geschilderd heeft. Ik vind het wel. Maar het is sowieso wel leuk dat dit soort dingen gedaan worden in Nederland en dat ze gemaakt worden. Maar het is eigenlijk een beetje small press eigenlijk, doet het me aan denken. En deze is nog wel grappig voor René Windig. Kluifje onder je bed. Dit is toch een monster van Jeroen Funke. Nou, het is dus
wel monsterachtig, maar niet heel erg. Dat ik dacht van, ik kwam niet heel erg door in de Halloween stemming, moet ik zeggen. Maar goed, het was ook helemaal niet de opzet van het magazine, maar dat had ik wel gehoopt. Trouwens, ik denk dat je dit nog wel gewoon bij Scratch kunt bestellen. Mochten jullie het leuk vinden, dan kun je het gewoon bestellen bij Scratch Books. Ik kwam wel monsters tegen ook in een album van Ravian. Levende Dromen, dat is eigenlijk album 0 van uitgever Asherpa. Want ik ben met een stuk bezig over Ravian voor Onder de Loep. De rubriek in Eppo. En dan kwam ik deze monsters tegen van Michier. Gave tekenaar vind ik dat. Ravian ook een hele leuke reeks trouwens. Ik heb er ook met veel plezier over geschreven. Wanneer het in de app al komt, weet ik niet precies. Ik moet het nog inleveren. Maar ik wacht nog even op de beelden van de uitgeverij. Nou, dit is wel mooi nachtmerrie-achtig. Ook niet helemaal Halloween. Daar is het te cartoonesk voor. Hoewel Halloween best wel cartoonesk mag zijn wat mij betreft. Maar ik vond het wel... het zijn wel mooie platen zijn, want vind ik... aarde overspoeld door monsters in een soort dystopisch nachtmerriescenario. Ja, dat ziet er dan zo uit. Dat is wel tof. Maar ja, Ravian is niet heel erg Halloween-achtig, geef ik toe natuurlijk. Dus ik dacht, in navolging van iemand die mij volgt ook op Instagram, ik geloof dat die Glenn heet, die heeft weer de vlog gezien die ik laatst had over de boekjes die ik van Frits te leen heb. En die heeft een paar thrillerboekjes gekocht, onder andere van deze griezelboekjes. Mini-strips, naar aanleiding van die vlog. Dus dat vind ik wel heel leuk. En ik denk, ja, dat is wel een goede manier om ook in de Halloween-sfeer te komen. Het is trouwens uitgegeven door Baldekijn Boeken, zoals je ziet. Dat vind ik dan wel weer grappig. De uitgeverij, die ook dat is eigenlijk Junior Press. Die ook de Marvel Superhelden uitgaf. En natuurlijk Baldekijn dan specifiek de helden van DC. En dit gaat dan over een stel wat een huis koopt aan een meer. En dat is dan behoorlijk spookachtig. En er verdwijnen ook allemaal meisjes in dat meer. Het is voor de rest een leuk, is een beetje een simpel verhaaltje, maar wel heel vermakelijk. Het ziet er dan zo uit. Mist komt naar het huis en dan zien ze hier die spookverschijningen in de mist. Nou, dat is wel best wel Halloween-achtig. Dus ik moet gewoon misschien meer van die gruwelboekjes gaan lezen de komende dagen om in de Halloween-sfeer te komen. En ik kan natuurlijk altijd ook gewoon de Long Halloween uit de kast pakken. En het is een Batman-verhaal. Of de Short Halloween met Spider-Man. Maar dat is eigenlijk niet zo'n goed verhaal. Want de Long Halloween van Batman is zeker wel een heel goed verhaal. Van Tim Sale. Of Sale, moet ik zeggen. En Jeff Loeb. Dus ik weet het niet. Ik moet nog een beetje in de Halloween-sfeer komen. Misschien komt het ook wel omdat ik eigenlijk normaal gesproken heel veel horrorfilms kijk in oktober. Dat is nu een beetje bij ingeschoten, want ik ben Breaking Bad aan het kijken. Nou, dat is helemaal niet Halloween-achtig, maar wel heel goed. En wat was ik nou aan het kijken? Ik ben Dark aan het kijken samen met mijn vriendin. Dat is een Duitse serie, science fiction serie, die een beetje Twin Peaks-esque is, zeg maar. Bij gebrek aan betere term. Over tijdreizen onder andere. Het is wel ook boeiend, maar ook niet heel erg Halloween-achtig eigenlijk. Dus ik moet er nog een beetje... Ik weet niet, hoe doen jullie dat eigenlijk? Zijn jullie Halloween-fans? Ik heb niet echt het idee dat er heel veel Halloween-fans mijn kanaal vinden. Want als ik iets over Halloween doe, wordt het meestal niet zo supergoed bekeken. Maar mocht je het wel zijn, hoe kom jij dan? Hoe zorg jij ervoor dat je in de Halloween-sfeer geraakt, zeg maar? Daar ben ik benieuwd naar. Anyway, dankjewel voor het kijken naar deze vlog. Ik zou zeggen, op... naar de volgende.